Sophie, zet je pa water op, hij is al amper nabij. Water voor water voor koffie. Hij gaat nou komen. 3. Mami, ik heb het water nu opgezet. Er zijn nog iets wat ik moet doen voor mami. Meneer, wow. Voor jij daar verder in komt. Van dat ons twee. Ons is nu al 7 jaar getrouwd. Die jaar is zo 7 jaar getrouwd. Het ik nou al mooi al opgelet. Vrijdag, wanneer het pijtijd is. Dan kom jij dikbek uit die werk. Amper alsof ons jou kwaad gemaakt het. En dan kom je hier voorbij. Jij zei niet middag na de hond of na een kat of whatever. En hoe was jullie dag geweest? Door jou als jij een trap vrijdag je gepaid, dan trap ik klein goed uit. Want hulle is bang voor jou. Hulle is lust voor jou gezicht en voor jou gezicht. Hoe dat is op nominally. Maar meneer, ik zei voor jou nou. En dat is allemaal een nieuwe dingen wat ik uitgevonden van jou. Jij gaat strijden hier. Als jij die werken terugkomt, dan ga je naar het toilet toe. Jij was je vracht die waar zo lang. Ik weet je hoe mag beginnen werken als je klom geld hebt. Daar vanaf, als je klaar is in die badkamer, dan ga je. Nou, ik weet niet of die geld voor jou lomerig maakt. Maar ik zeg voor jou, vandaag is die dag. Ik zoek mijn geld voor je toilet toe gaan. Want jouw kleergoed moet eten. Hulle blij honger en hulle is honger. Jouw kleergoed wil eten. Ik zoek je geld nou. Voor je daar verder in komt, ik zoek mijn geld. Of de ambulance gaat voor jou halen. Ik ga veel kook vandaag. Meneer Carolus, ik ga veel kook vandaag.